Leed. Nu een vraag van de luisteraar. WNL Misdaadlijn. Via de WNL Misdaadlijn kunt u zelf uw verhaal delen of onze onderzoeksredactie een vraag stellen. Deze keer een vraag van Aart Goedegebuur uit Ede. Nou, ik heb eigenlijk wel een vraag. Ik kom zelf uit een groot gezin en ik heb, ben de jongste ervan. Maar ik heb wel eens gelezen dat het tweede kind de meeste kans heeft om crimineel te worden. Dus ik vroeg me af, klopt dat ook? En hoe zit dat dan? Hoe komt het dat het tweede kind dan direct moet zijn? Kort graag. Het tweede kind. Ja. Is hij sneller crimineel? Gaat hij sneller het criminele pad op? Sandra, we hebben wat belletjes gedaan. Ja. Nou, we hebben hier onder andere contact over gehad met Kirsten Buijs. Zij is ontwikkelingspsycholoog en pedagoog en verbonden aan de Universiteit Utrecht. Zij geeft aan dat er inderdaad aanwijzingen zijn dat later geborenen een grotere kans hebben om crimineel gedrag. Maar ja. Hoe kan dat? Ja, nou, uit literatuur hierover blijkt dat namelijk dat eerstgeborenen net iets meer bescherming krijgen. En dan moet je denken dat er is onverdeelde aandacht voordat een jonger broertje of zusje wordt geboren. Ah. Er is meestal sprake van een grotere investering van ouders qua tijd, aandacht, geld. Wat zielig eigenlijk. Ja. Ja, en over de persoonlijkheid zegt zij, eerstgeborenen scoren vaak hoger op zorgvuldigheid en emotionele stabiliteit. En dat zijn ook weer beschermende factoren ten opzichte van crimineel gedrag. Ja. Kijk even naar de gasten hier aan tafel. Zijn jullie tweede kinderen toevallig? Ik ben eerstgeboren, dus sorry Maarten. Veilig. Ja. Allemaal goed gekomen. Maar Sandra, er speelt natuurlijk ook wel meer mee, lijkt me, dan toevallig je plekje in het gezin. Nee, ze zegt er ook wel bij, kijk, opvoedstijl, hoe het gezin functioneert, schooluitval en criminele vrienden hangen sterker samen met criminaliteit. Ja, nou. Nou ja, meerdere factoren dus. Altijd, meerdere factoren. Ja, ja. Nou ja. Dus geen eenduidige factor aan te wijzen in dit geval. Nee, maar toch opvallend dat zo'n tweede kind dan toch net ietsje vaker dat criminele pad kiest. Nou, dus de vraag van Aart is bij deze.